En dan nu? Hallo kijkers, informatie overbrengen is een vak apart. Het wiel opnieuw uitvinden is een specialisme. Terwijl in heel Nijmegen het aantal verkeersborden verminderd wordt, hebben de verkeersdeskundigen van deze stad toch maar weer eens iets nieuws bedacht. Blijkbaar vonden ze dat sommige mensen iets te langzaam reageren als het stoplicht van rood op groen springt. Dat moest sneller. Dus dan plan je een brainstormsessie en ga je met z'n allen om de tafel zitten en zet je wat mogelijkheden op een rijtje. Wat zouden nou de mogelijkheden zijn die ze hebben overwogen? Jongens, wat dachten jullie van een startschot? Zou een optie kunnen zijn. Een startschot door een bekende Nederlander misschien? Is een mogelijkheid, maar brengt wat extra kosten met zich mee. Een soort van vlaggetje om mee te zwaaien, dat doen ze bij Formule 1 races en zo ook. Heeft wel een hoge attentiewaarde en hebben we meteen alle werklozen aan het werk. Hoe doen ze dat trouwens bij de Formule 1 die start? Oh, met 5 stoplichten naast elkaar. Dat is iets te veel van het goede, jongens. Wat dachten jullie van een pratend stoplicht met een soort van commando à la voorwaarts mars? Die optie houden we open. Ik heb het. Wat dachten jullie van aftellen van 10 naar 0? Iets te lang. Van 5 naar 0 dan? Misschien van je 1, 2, 3? Ik heb hem. We tellen af van 3 naar 2 naar 1. Ja, die doen we. Als jij nou even de dartpijltjes haalt en op de kaart van Nijmegen gooit, dan pakken we het dichtstbijzijnde stoplicht, doen we daar een soort van pilotproefproject, kunnen we daarna een enquête houden over de effectrapportage en meten we meteen de fijnstofuitstootvermindering in de omliggende straten. Pakken we de softwarecomponenten in een pakket bij elkaar om per wijk te implementeren. Strapplan jongens, go go go! Bedankt voor het kijken en tot de volgende week. In Duitsland springt al minstens een halve eeuw het licht van groen naar oranje naar rood en weer via oranje terug naar groen.